hebben we hier? Skip. Hoeveel? Nou, een goeie 80 vakskip. Dit is wat een vreemd spultje, vind ik, want er zit geen pleats bij of zo. Nee, er zit geen plaats bij. Nee, ik heb vroeger een hakje eruit zetten en zo ben ik maar skiën begonnen. En een stukje lang gekocht. Verder wat langer hier. Nou, zo Want je wat. bent net boer. Ja, dat is maar kijken hoe je dat neemt. Ik heb een skippenbedrijf en daarnaast heb ik nog een baan. Wat doe je? Dan ben ik een conciërge op Van Hal Arenstein. Ik vind skiën mooi. Dat is een aardig iets. Ja. Wanneer ben je daar maar begonnen? Nou, jonkies zijn er al. Ik kocht mijn zwager wat skiën van me en later van een salami en dan verkocht ik ze weg. Nou, zei dat wat komt. En dan kwam dit land een keer en dan heb ik dat land gekocht. Dan heb ik een hak opzetten. Nou, heb ik nou een luifeltje gebouwd. Nou, zo hebben we dat wat varkelboksen voor je dingen. Een stukje wiljacht, maar hoe heet dat maar wetter? Normaal kom ik het helemaal wetter vandaar uit het blauwe vet in deze vetten. En dat dan wat oer is, dat rent dan naar de sleet daar. En dan met de winter, nou maken we de sleet pompen. Want het water in de verven in die vetten. En dan doe het zo. En dan wordt het met Amerika. En een beetje meer werk, maar valt het daar. We zijn wend. Het is ook gezellig, hè? Ga je wat hakjes. Maar wat lampjes erin. Oh, hoe oud ben deze? Ja, die willen in de hard. En die willen in het her, dus die hebben een touwtje vast. Dan zag ik niet met dat maar wat mee om. Dan is het nou wel druk. Nou, Maar laat maar eten, of niet? jongens even voor die en dan kom ik in de nacht kom ik er net bij, dan mag ik zelf leven. En de meestal gaat het wel goed. Die maar de dag en nachtritme van skiën net verstoren. Een hele soort mensen letten vol op de jacht nog. Had je het jacht nog uitletten, jongens gewoon natuurlijk uit gaan letten. Normaal gewoon om je horen jouw zo'n weer in het schip binnen. Dan ben je de meesten te lang. Is het, En hè? dan ga je in de nacht niet langer rijden. Nou ja, ja? meestal niet meer dat ze dag en nacht jacht op hebben bij de skiën, maar dat hoeft niet. Kun je beter net doen. Dan ga je zelf wat meer rust naar. Dus jouw ski hebt hetzelfde bioritme als jou? Ja, precies hetzelfde.